Ik ben Hugo, aka Wordbytes. En ik neem jullie graag mee naar de eerste keer. Misschien hebben jullie ook wel eens een keer een eerste keer meegemaakt. Heb je wel eens een eerste keer meegemaakt? Nou, weet niet. Eerste keer. Hoe sommige woorden één voor één grazend en zoekend in andere woorden zichzelf zijn. Zoals de eerste keer. De eerste keer draagt er zeker 3 × 3 = 9,5 in zich. Zoals vermoeden. De eerste keer nog niet vermorzeld door het oordeel van de eeuwigheid. Nog niet aangevallen door antwoorden. De eerste keer was mijn geboorte. En dat mijn moeder me zo blij als een ei zei, ik vond het zo heerlijk dat jij geboren werd. Zo heerlijk wat zij toen zei, dat voor mij, niet alleen ik, nee, heel mijn wording geboren werd. Ja, ik heb, nee, het licht heeft mij gevonden. Ik besta in al het bestaande. Ik stamel schoonheid, de eerste keer, wisselen van tand en kiezen van baan en met zonder zijwieltjes, hart, hoofd, handen, zand, gekke plekken, sigaret in maïsveld, grommend glas bier en staal, wol en ook die nachtapotheek. Ik onthoud niks, ik vergeet niks. Ik zoek wegen om alles in me op te nemen, te laten gaan. En natuurlijk ook de eerste keer, de eerste keer. Voelde van alles dat er was misschien nog wel het meest dat dit dus de eerste keer was. Niets te nemen en niets te geven dat meer of minder was dan dit.